Ik weet dat het nog betierd is en dat iedereen nog eten moet. Maar jongens, laat die verzoekjes maar komen, want we beginnen rustig gewoon en bij het eten een muziekje erbij, dat ken ik wel. Dus stuur die verzoekjes maar terug en ik geef even verder met Bryan Adams. Heaven. We ben hier in Café Spoorzicht in Warkum. We ben hier ontdraaien oude vinylplaatsjes uit de jaren 60, 70 en 80. De Jit Retro Radio. We streamen het via D-Live. Dat is een streamingsdienst over de hele wereld. En ja, mensen die kunnen verzoekjes aanvragen. Bart, die verzoekje van Vicky Leandros, die zie ik even op, die komt er aan. Maar we gaan eerst even verder met Orchestral Maneuvers in the Dark. De Medewolins. Hoe is het ontstaan? Nou, om het begin van de lockdown dit jaar, toen heb ik thuis een retro-radio opzetten als het ware. En ja, ik heb een soort contact met Marcel. Ik zei, dit moet eigenlijk met je twaalf, jongen, dat is volle leuker. Ik ben hier opgegroeid in deze kroeg. En toen wij hier kwamen te wennen in Wiek, 12 straatje hier, daar hebben we een jukebox gekocht. Ja, en die jukebox die moet ik vol met singles. Dus ben ik singles begonnen te sparen. En ik wilde al muziek van haat, maar het ik gewoon uit de horen om. Ik denk dat ik wel 12.000 singles heb. Ik ga soms wel eens merken nou aan de hek nog singles dat ik denk, hé, die hek nog net. Maar dan kom ik tussen en blik dat ik er al 2 keer heb. Weet je. Phil Collins, Against All Odds. We gaan even verder met een verzoekje. Ik heb zelf 2000 singeltjes. Ja, die muziek die in de 60 en 70, ja, dat is gewoon, ja, dat spreekt mij verschrikkelijk aan. Wist u dat nog al? Nee. Nee, dat klopt. Ik ben 32. Dat krijg ik wel eens vaker. Nou, dan is ze van de Shields is het dan nou. Ja, ik krijg verzoekjes binnen. Hè. En als ik dan, we doen het vaak zo, als ik verzoekjes binnen krijg, dan jou ik zo'n Vincent terug, dan kan die zo opzieken. En als hij verzoekjes krijgt, dan zei het mij, dan kan ik zo opzieken. Dus dan ben we en om het uren draaien, dus dan kunnen we even een bakje koffie drinken en dan zitten we even wat muziek uit te zieken en dan is een uur, ik zeg maar weer voorbij. Dat gaat snel. En nu is het is nog net iets 4 uur, dus ja, het meeste met al je nog warm niet, hè. En het begint eigenlijk pas stormt erin dat het een uur zo'n jaar wachten is. Dan beginnen meesten en dan gaan ze ervoor zitten en dan nemen ze er een pilsje bij en dan gaan ze kaart nog worden dingen van en dan komen de verzoekjes binnen. Soms zit er ik wel in, die heeft wel 20 verzoekjes, maar dan moeten we met een wat oud stapje, want dat kan natuurlijk net. Dat gaat hem al. Dit is puur uw hobby en dat wel uit de handrond natuurlijk. Marcel en ik die draaien wel op feesten en partijen, op bruiloft, 24 jaar trouwd, 50 jaar trouwd. Nou, dan zit je al snel in dezelfde genre natuurlijk. En, maar dat is een hele andere soort van draaien, want dan word je de meeste bedoelingsvlier horen. Dan moet ze juist een beetje meer actie. Dit is echt het radio-idee. Ja, je moet het ik om elkaar praten en dat doen wij nooit. Als ik een jong fut ben te draaien, dan draai ik het ene nummer naar het oren. En dan ga ik net alles on en aankondigen en even een verhaaltje horen. Dus het is voor u ik wel wat nee. We gaan even verder met Herman Brood en his Wild Romance. Jochen en Santig. Je bent maar never be clever. Nou, wat mooi is aan Vincent. Vincent is gek van oude muziek, maar Vincent die draait dan toch krek bij roos als mij. We hebben allebei een hele oude muzieksmaak. Maar Vincent die draait dan muziek dat ik denk, hé, Bliksem, die ken ik nog net. Marcel, ja, wat is een goede punt. Ja, we ongeveer wel aardig dezelfde muzieksmaak. Alleen nog... Marcel die is nou ook eventjes, dan zat je meer eventjes aan het praten. Hij kan verschrikkelijk goed praten en hij maakt mezelf ook wel graag jaren. Ja, en als er niet bezig is, dan is er aan het doen zien en aan het jongen. En op zich is dat hartstikke leuk. Maar hij vindt en ik wel eens een microfoon doet zetten, weet je wel. Ja, ik zong wel mooi, maar net tot in het ja, vorige week dus ook de microfoon hier een week ik ook mooi jongen en toen kregen we al grapjes van er staat een barig mooi te schreeuwen, dus dan hebben we hem snel uitzetten. We beginnen even verder met een nummer van Smokey. Het komt uit Jochtje 74. Je bent maar don't play your rock and roll to me. Wij staan hier dan snel de jongens te draaien, maar we weten net hoe dat komt natuurlijk, maar ik heb nou al in de kop, ik bedoel, hoe 2-3 weken is het Christ, om dan ik gewoon een mooie uitzending te maken, maar wat Christmuziek en ja, dat moet ik even thuisfront regelen, want ja, je bent altijd wel een hele sneu fut natuurlijk. En misschien ben je er ik wel blij, omdat zo ik nog kennen. Zolang het zo giet zoals nou, dan beloven we er gewoon weer terug in. Palitax en de Outsiders, even een nummer wat even onvregen weer.